Die Chicago's beef tussen volers en Amelie lijkt is ballers. Zij leeuw wijs hoe die nummer getolen. Dat bent op je zonne voor orde. En mijn stiek kan veel met die borden. En mijn naam daar krijg op je gronden. Zo ina genoba kan zijn waar we walla kan zijn. Samen met zijs op je gronden. Zo is hij leeuw wijs. Loza, het met naam in die game geslatoza. Van die dam al mijn broers is zonas. Het gaat zijs met die club als je forza. Als ik slaat op die plank is mijn broers samen. Brit is mijn vlag bij jou volle maan. Kapadien nummer 1 is mijn volle naam. Ik zal alles dalen van mijn Zuluan. Zij kan alles dalen voor je Zuluan. Ik zal alles dalen, ik verslaaf in langa. Dus wacht tot een groot woord. Zal het te sloten met een fucking panga. Dan ga ik gewoon beast op die night. Zij moet kijken wat ze zou bellen. 27 years, 27 years. Hij mijn zoezoe van Mandela. Wat ze met zoezoe van Mandela. Het zei ze met volle honden. Slaat eerst op mijn boeza. Dan strijd ze mee met een volle nummer. Een gazi die nog stem bij mij niet. Vrouw mensen is poison. Vraag voor bij jouw broer zelf. Wie speciaal als en die pointen. Als klop weken kon staak zijn. Hij zoekt als hij zo stof zou willen. Jouw blackboard was je toilet. Hij zoekt als hij zo kak zou willen. Als ik nou moet oplink met die gas, ik kan dus je kop vatten. En als ik om meer zijn vierde kan met dat stickers weer voor je sop nat. Sabella hier van gebouw week. Ik voel zij zie op site. Die guys die over hem steek gefriet. Hij is volle nummer mij lijkt. Een vierde kan niet zijs met mij niet. Een buitenkant wordt afgesneden. Zij is voor mij op je battlefield. Dus die nummer weet je zou Guala mee. Wat praat ze van Guala 8? Mijn baas zou jou gijzelen.